hebben we dan? Ja, en dan die handbals. Dus ja, die hebben we op het moment op doelpunt verschil en de laatste 3 seconden bal op de paal. Ja. Bij 15-13 of zo in de laatste set. Goed zo, Mieke! Bij de handbalvrouwen was het nog. En waarbij het volleybal